Welkom bij L1 Sport met de highlights van het Limburgse voetbal met vandaag Helmond Sport tegen Roda JC. Roda had het lastig in Helmond in de openingsfase. Kwam niet uit het eigen strafschopgebied en moest kansen weggeven. Zoals hier als Lukovic inschiet en Traichel redt en daarna Van de Buis zich voor het schot van Daneels werpt. Het waren de eerste schermutselingen en Roda was niet zoals trainer Kevin van Dessel zich dat had voorgesteld. Namelijk, het was mak en het was gelaten. Hier een nieuwe kans voor de spits van Helmond Sport. Maar die tikt de bal naast het doel van Traichel. Jurgen Streppel, zelf ooit speler van Roda, scoorde 4 keer in 1 wedstrijd tegen Göteborg. Zag toe als directeur van Helmond Sport hoe het ging met zijn ploeg. En zag dat Roda opeens, na 20 minuten via Van der Hurk, een grote kans kreeg. Dat was het kantelpunt in de wedstrijd. Zag ook de technische staf, de nieuwe technische staf van de Kerkradenaren. Want doelman Bergsen levert de bal in. Die komt dan bij Seedorf. En met een gelukje, maar dat telt ook, gaat hij in het doel. 1-0 Roda, tweede schot op doel en meteen raak. Kane Seedorf terug van een blessure. Dit is de pechvogel van vandaag. De doelman van Helmond Sport die hier de fout in gaat. Van der Hurk is rustig en Seedorf heeft het geluk. En voor Roda is het zijn om door te gaan voetballen. En dit is een prachtige paas van Seedorf op Joshua Zwierten. De man die de kans krijgt op de nummer 10 positie en zich laat zien. Goede steekpaas, goed meegenomen, goed afgerond. De thuisploeg gaat dan wisselen, brengt ex-Roda JC'er Absalem en gaat stormen. Keuter levert de bal in en die komt dan voor de voeten van Lukovic. En zo is het 20 minuten voor tijd opeens 1-2. En dus nog spannend. Fraaie volley, Traichel kansloos. Helmond Sport terug in de wedstrijd. Dit is Majorano met een sterke invalbeurt en zijn debuut in het betaalde voetbal. Mede zijn energie wekt Roda tot leven en er komt een kans voor Keuter. Die zag zijn bal al in de verre hoek verdwijnen, maar net niet goed genoeg. 5 minuten voor tijd dan Iman Griffith, die andere invaller, met de voorzet. En in 2 instanties Mitchell Paulussen met de beslissing. Uitgerekend hij, teruggekeerd van een avontuur in Hongkong, nog niet helemaal topfit. Maar goed genoeg om Roda in het laatste half uur bij de hand te nemen en de wedstrijd uiteindelijk te beslissen. En zo wint Roda overtuigend met 3-1 bij Helmond Sport. En tot zover voor nu. Graag tot volgende week bij speelronde 2.